Studenten van de studierichting Public Administration, PA, moeten zich bewust zijn over het belang van goed lokaal bestuur. Dit is de insteek van de bestuurskundeweek dit jaar van deze studierichting aan de Anton de Kom Universiteit van Suriname, ADECUS. Met het thema lokaal bestuur krijgen studenten een beter beeld over het bestuurssysteem van het binnenland. Ine Apapu, richtingscoördinator van PA, geeft aan dat het belangrijk is dat de studenten zich niet alleen beperken tot het bestuurssysteem van Paramaribo, maar ook hun grenzen verleggen naar het binnenland. Wij vinden het wel heel erg belangrijk dat onze studenten zelf van deze mensen vernemen, dus van de gemeenschappen vernemen, van wat er gebeurt in een gemeenschap, wat is het traditioneel gezag, wat doen deze mensen elke dag, waar lopen ze tegenaan, wat zijn de uitdagingen, wat zijn de kansen en hoe kunnen ze bijdragen zeg maar, aan de ontwikkeling van Suriname. We hebben bewust voor een route gekozen. We hebben straks een route van inheemse en een route van Marons. Dan krijgen we traditionele leiders uit Petondro, dat is een dorp in Mungo. En we hebben traditionele leiders van Kasipora, een inheemse dorp. Zij gaan straks in aparte sessies met de studenten in gesprek, waarbij zij gaan vertellen over hun bestuur, hun uitdagingen in hun samenleving. Maar de studenten ook de gelegenheid krijgen om mee te denken en een bijdrage te leveren aan de ontwikkelingsvraagstukken waarmee deze mensen tegenaan lopen. Het grondenrechtenvraagstuk van de inheemse en tribale volken schept steeds meer duidelijkheid over het bestuurskundesysteem, stelt Apapu. Het stemt haar goed om de vooruitgang in transparantie te zien. Echter moet deze informatie toegankelijker worden gemaakt. De vraag is de toegang ervan en nemen studenten dat tot zich. Ik heb gisteren bijvoorbeeld twee studenten gekregen die zeiden van, we hadden het over de districten, er waren resortraadsleden, districtsraadleden. Dus mevrouw, ik vind het zo interessant wat ik gehoord heb. Dus je ziet dat er wel behoefte aan is. Alleen moeten we gaan nadenken van, kijk, vanuit de opleiding doen we een week iets. En natuurlijk tijdens de colleges af en toe. Maar het zou natuurlijk inderdaad heel fijn zijn als er inderdaad genoeg informatiebronnen zijn waar de studenten zelf op zoek naar kunnen gaan. Het is de bedoeling steeds meer informatie te bieden aan de studenten, zodat ze over genoeg kennis beschikken wanneer ze in de praktijk stappen, meent Apapu. De opening van de bestuurskundeweek vond gisteren plaats op het ADECUS-complex en loopt tot en met vrijdag 17 maart.